Het gezegde, er was geen hond te zien, ging in Gijsteren dit weekend niet op. Op de velden rondom de kasteelruïne werd namelijk de 6e editie van de Dutch Open International Sheepdog Trial gehouden. Een internationale wedstrijd schapendrijven met border collies. Vandaag staan we op de finale, want het is vandaag zondag. Dus de hendels hebben allemaal 2 dagen gelopen hier. Ze hebben 4 keer 2 velden gelopen. Van die 4 keer dat ze gelopen hebben, mogen ze 1 run wegstrepen. Hun slechtste run mag eraf. Dan blijven er 3 runs over, die worden opgeteld. En de mensen die de 16 beste hendlers, dus die het hoogste score hebben, die staan hier vandaag in de finale. En de finale is zo bijzonder omdat ze dan een dubbele outrun moeten doen. En het veld is 2 keer zo groot als in de gewone wedstrijden. En hoe groot is dit veld dan? Nou, de afstand is denk ik 400-500 meter tot achterin. Op zich is dat voor heel veel mensen uit het buitenland helemaal niet spectaculair. Want in het buitenland hebben ze nog veel grotere velden. Maar het is wel een heel moeilijk veld. Het is heel tricky. Er ligt een sloot in de midden in. Met een bruggetje erover waar die schapen overheen gedreven moeten worden. En het veld staat helemaal schuin en glooit heel erg. Er zit heel veel glooiing in, waardoor het zicht af en toe heel moeilijk is. Of op de schapen of op de hond. Dus het is wel een hele uitdaging. Het was een internationale wedstrijd en de 80 honden met hun handlers kwamen dan ook uit veel verschillende landen. Nou, vooral Europese landen. En dan moet je denken van Finland tot Italië, Spanje. En alles wat daartussen ligt. En we hadden een inschrijving dit jaar van een Amerikaan, maar die is er niet gekomen. En er is 1 deelnemer uit de Faroe-eilanden, maar ik weet niet eens waar ze liggen. De wedstrijden werden beoordeeld door een jury. Voor de winnende handler stond een wisselbeker klaar en de winnende hond kon rekenen op een grote zak hondenvoer. Maar de prijzen in de wacht slepen is echter niet zo makkelijk als het klinkt. Door met schapen over een parcours te lopen, wat een jury beoordeelt hoe jij met die schapen loopt en met je border collie dus. Dus je werkt samen met je hond, je bent een team en je moet schapen over het veld sturen naar links en naar rechts. En waarom worden deze honden nou gebruikt? Ja, de border collie, de naam zegt het al, een border collie komt oorspronkelijk uit Engeland, Schotland en Wales. Daar zijn ze oorspronkelijk gefokt en daar zijn ze erachter gekomen dat deze honden nog een redelijk natuurlijk gedrag hebben als het betreft prooidier, roofdier spelletje zal ik maar zeggen, zoals het in de natuur gaat. Want een hond is van oorsprong een roofdier en een schaap is van oorsprong een prooidier. En dat instinct zit er nog in bij die honden. Dus ze gaan echt proberen die prooi naar degene te brengen die prooi mag doden en opeten. Dus, en dat is een natuurlijk iets van die honden. En zijn dit dan jonge honden, oude honden? Die hier lopen en zeker vandaag in de finale zijn geen hele jonge honden. Dat zijn echt honden die al ervaring hebben. Dus die hebben al heel veel wedstrijden gelopen. Zijn natuurlijk ook gefokt uit andere goede honden enzovoorts enzovoorts. De uiteindelijke winnaar met 299 punten werden de Duitser Hendrik Kienker en zijn hond Del. En het is de bedoeling dat zij volgend jaar, ook begin juli, hun titel verdedigen in Gijsteren.